Ons eigen vuur. Gebakken dood. Ja toch. Nee, kijk uit. Campsite. Hey, die kant gaat. Fuck. Wow. Wow, ons vuurtje. Yeah, coole vuur. Ja. Daar staat die marshmallow. Een warm vuur. Het Bitch. is warm man, ik voel het niet zo. Oh yes. Oh, dit is niet erg. Oh joh, we hebben hoor, oh joh. Dit is ziek man. Oh joh, haal ik. Hey, dit is ziek man. Nou, dit weet je wel genoeg man. Hij gaat zo uit. Kom. Hij gaat zo. Hey, stukken gaan vliegen man. Kijk Hey. uit. Kom, ga weg alsjeblieft. Kom.